Nou, op dit moment hebben wij 40 patiënten in het ziekenhuis, waarvan 6 op de intensive care. En 40 is een fors aantal. U moet zich bedenken dat dat het gemiddelde wel is van wat we in de tweede en derde golf hier in het ziekenhuis hebben gehad. En met het aantal besmettingen wat we nu vandaag ook te horen hebben gekregen, bijna 17.000 besmettingen in Nederland, de hoogste stand sinds het begin van de pandemie. Ja, we maken ons zorgen. En u maakte zich al begin van de week zorgen. En in ieder geval denk ik dat dat nog steeds aanhoudt. Ja, zeker. Want als het aantal verder toeneemt met het aantal wat we nu hebben in huis, dan kan Vicurie de reguliere zorg niet overeind houden. Wij hebben al zorg moeten afschalen. Dus van de 8 operatiekamers zijn er al 2 dicht. Maar dan gaan we er nog meer sluiten. En zal echt alleen nog die zorg die echt noodzakelijk is doorgang vinden. En al het andere schalen we dan af. En dat verwacht u al op korte termijn als het zo zich doorzet? Als het zich zo doorzet, dan zou dit zomaar al na het weekend kunnen gaan gebeuren. Ja. Dat zijn geen goede vooruitzichten. Nee, zeker niet. Want het aantal besmettingen en dus het aantal opnames in het ziekenhuis moeten echt snel teruggebracht worden. Anders loopt het vast. U gaf begin deze week al met uw collega's in de Limburgse ziekenhuizen aan dat het niet zo verder kan. Ja, en dat is natuurlijk geen sprookje, dat verhaal. Dat is echt werkelijkheid. En we zien het gebeuren. En de aantallen zijn er. De oplossing die ons wordt voorgehouden en die in Nederland is afgesproken, is dat we dan patiënten spreiden. Maar patiënten spreiden is echt een hele lastige opgave bij hele zieke, zwakke, oudere mensen. Daarbij is spreiden en verplaatsen daarvan, dat hoeft niet altijd de beste oplossing te zijn. En we zien ook dat wij dus ook binnen Vicurie veel patiënten in zorg hebben die we niet kunnen verplaatsen. En als dat geen optie is, wat is dan de optie? De optie wordt dan het verder terugbrengen van overige zorg. Ja, morgen staat er een persconferentie weer gepland. U met uw collega's heeft aangedrongen op actie vanuit de regering. Ja, dus wij zijn ook gespannen met wat de regering ons gaat vertellen. Want wij hopen natuurlijk dat er maatregelen zullen volgen die het aantal besmettingen echt dringend gaan terugbrengen. En waar denkt u aan? Ja, ik heb geen idee. Daar wordt natuurlijk verstandig over nagedacht in Den Haag. En het OMT-advies, wat natuurlijk nog niet bekend is, maar is natuurlijk gegeven. En ik hoop echt dat de regering maatregelen neemt die dus, wat ik al zei, ervoor gaan zorgen dat de besmettingen teruggaan. Wat kunt u zeggen over de patiënten die er liggen? Zijn dat ongevaccineerden? Zijn er bepaalde leeftijdscategorie, mensen met onderliggend lijden? Is er wel iets van over te zeggen? Ja, wat we zien is dat de mensen die worden opgenomen echt heel erg ziek zijn. Het virus blijft onverminderd. Als je zover bent dat je moet worden opgenomen, dan ben je er echt aan toe. En wij zien gevaccineerde en ongevaccineerde mensen die opgenomen worden. Gevaccineerde mensen, dat zijn vaak mensen die al een ernstige ziekte hebben, dus onderliggend lijden hebben. En we ook vaker wat op leeftijd zijn. Want we weten dat daar het virus of het vaccin wat minder effectief is. En bij de ongevaccineerden zien we alle leeftijdscategorieën binnenkomen. En zelfs jonge mensen, ook op de intensive care. Ja. En wat is op leeftijd? 60 plus. Ja. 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 En dat zijn behoorlijke aantallen. Lastig om ze over te brengen naar andere locaties. Dus afschalen, of in ieder geval de zorg. Morgen persconferentie en daarna is het ook nog even afwachten. Want het aantal besmettingen zal ook nog wel de komende tijd hoog blijven. Want wij weten allemaal dat maatregelen pas na een week of als besmettingen tussen besmetting en opname van een ziekenhuis zitten ongeveer zeg maar, zo'n 2 weken. Dus ook maatregelen die worden genomen om de besmettingen terug te brengen. Dan die kunnen pas echt goed effectief zijn na 2 weken. Dus we hebben natuurlijk wel hoop dat de maatregelen die vorige week zijn afgekondigd, dat die nu wel hun beslag, dat iets van een remmend effect geeft.
En wij hopen natuurlijk dan op die aanvullende maatregelen. En in de tussentijd zullen we het moeten doen. En moeten de schouders eronder. Ja, hoe is het met het personeel? Kunnen ze er druk nog aan? Nou, het personeel eigenlijk zitten ze er doorheen. En we maken ons ook zorgen over. Het ziekteverzuim bij Vicurie was in al de tijd van de pandemie redelijk goed onder controle. En we zien het nu oplopen. En we zien nu dat het ook bij Vicurie de mensen opraken. En daar maken we ons zorgen over. Daar organiseren we ons ook op. Door voldoende mensen te blijven inzetten. Maar dat moeten we wel doen met steeds minder mensen. Waardoor onze capaciteit ook kleiner wordt. En we dus ook weer meer zorg zullen moeten afschalen. Vorige week een opnamestop enkele dagen. Ziet u dat in het vooruitzicht als mogelijkheid of mogelijk scenario? Ja, een opnamestop betekent dat wij nog wel patiënten op de SEH ontvangen. Maar dat wij op dat moment eigenlijk niet meer in staat zijn om die mensen op te nemen in het ziekenhuis. Wat we dan doen is alle creativiteit die we hebben betrachten om ze toch te kunnen opnemen. En we bemiddelen ze naar andere ziekenhuizen toe vanaf onze spoedeisende hulp. Dus dat is geen ideale situatie. En dat is wat er is gebeurd vorige week. En dat hopen we natuurlijk te voorkomen naar de toekomst. Maar het is niet gezegd dat dat weer gaat gebeuren. Dus een opnamestop, als een ziekenhuis dat afkondigt, dan is dat een signaal eigenlijk naar de omgeving van let op, dit ziekenhuis ligt zodanig vol dat opnames eigenlijk niet meer mogelijk zijn. Als een ziekenhuis een presentatiestop afkondigt, dat betekent dat niemand meer welkom is. Ook niet meer op de spoedeisende hulp. En dat is de meest zware vorm van dat een ziekenhuis aangeeft dat het niet meer kan. Hoe ziet u de komende dagen voor zich? Ja, de komende weken denk ik iets te veel gevraagd. Hoe gaat het verder? Nou, de komende dagen ben ik ook gerust, omdat wij natuurlijk die komende dagen altijd vooruitkijken wat er op ons afkomt. Dus wij laten natuurlijk zo min mogelijk aan het toeval over. Dus wij rekenen ons, zeg maar, suf, om het maar even zo raar uit te drukken. Om continu maar te blijven inschatten van wat zien we aan instroom en wat kunnen we aan instroom verwachten de komende dagen. En hoeveel capaciteit hebben we daarvoor beschikbaar. En dat is altijd, vooral vandaag, het is donderdag, morgen vrijdag. Vrijdag is ook altijd weer een spannende dag, want dan zien we altijd een verhoogde instroom in het ziekenhuis. En dan in het weekend ebbt dat weer wat weg. En dus wij proberen altijd naar het weekend toe voldoende capaciteit vrij te maken in het ziekenhuis om die sprong weer te kunnen maken. Maar goed, dat is tot nu toe bij Vicurie goed onder controle. En als we over aantallen kijken, waar moet ik dan aan denken? Hoe zien die komende dagen eruit? Je moet zich voorstellen dat wij natuurlijk tientallen patiënten zullen ontslaan uit het ziekenhuis. Die gaan er weer uit en dan hebben we het over tientallen mensen die daar dan weer bij komen. Ja. Zo gaat dat, ja. We gaan het zien. Wat is uw boodschap ten slotte voor de komende dagen of van de inwoners hier in de regio? Nou, ik denk dat we echt natuurlijk goed moeten luisteren naar de persconferentie. En het allerbelangrijkste wat ik weer verwacht dat onze minister-president zal vertellen, is dat hij zal aangeven dat wat ons gebeurt vooral te maken heeft met ons eigen gedrag. En het is echt belangrijk dat we ons houden aan de coronamaatregelen zoals die er zijn. Houd afstand, was handen, nies in je elleboog. En als je klachten hebt, blijf thuis. En testen. Om erger te voorkomen. En wat wij hier in het ziekenhuis zien, het is niet mals. Als je aan de beurt bent, dan ben je ook echt goed aan de beurt. Zijn de mensen ernstiger ziek dan bijvoorbeeld een jaar geleden? Of is dat niet te vergelijken? Nee, dat niet, want het was een jaar geleden ook erg. Ja. En dat is het nog steeds. En natuurlijk, onze behandelingen zijn enorm verbeterd. De kans dat je komt te overlijden is aanzienlijk verkleind. Maar wij publiceren onze statistieken netjes op het internet. En we zijn nu, de statistiek sinds 1 november is dat we tot 1 november, tot vandaag, het is 11 november, al 11 overlijdens hebben. Dat is dus elke dag sterft er 1 iemand binnen Vicurie ten gevolge van corona.